Wanneer uw dierbare is overleden, dan volgt er vrij snel de vraag: en wat nu? Als u mij dan belt, dan probeer ik er eerst achter te komen of u voldoende tijd heeft gehad om nog even alleen met uw overledene te zijn. Dit vind ik belangrijk, want ik kom natuurlijk binnen op een heel intiem moment. En als ik eenmaal binnen ben, dan zullen er allerlei vragen over en weer worden gesteld. U kunt me altijd bellen, dag en nacht, als er vragen zijn, als er geen vragen zijn, ik ben altijd bereikbaar. Ja? Een uitvaart op maat betekent voor mij dat ik er alles aan zal doen om nabestaanden te betrekken bij het naderende afscheid van de overledene. Er zal namelijk het een en ander geregeld moeten gaan worden. Ten eerste de vraag: wilt u liever thuis opbaren of in een rouwcentrum? En wilt u ook drukwerk? En zo ja, wilt u dan liever wat traditioneler of misschien wat persoonlijker? Wilt u zelf uw dierbaar het huis uitdragen of heeft u liever dat wij daar mensen voor regelen? En heeft u al ideeën over muziek? Heeft u cd's? Wilt u liever live muziek? Is er misschien iemand in de familie die muziek kan maken? Moeten er foto's gemaakt worden van plechtigheid? En wat doen we met de bloemen? En dan komen we bij de sprekers. Zijn er sprekers binnen de familie? Wilt u zelf misschien spreken? En lukt het allemaal niet? Dan kan ik het van u overnemen. Ik wil graag afsluiten met een gedicht van Hannah Lam. De mensen van voorbij, zij blijven met ons leven. De mensen van voorbij, zij zijn met ons verweven. Het hoeft niet allemaal in één dag geregeld te worden. Juist in deze fase is het belangrijk bewust keuzes te maken. Als onbekende van de familie die ik begeleid, is het voor mij heel belangrijk dat ik na afloop van de afscheidsplechtigheid een duidelijk beeld kan hebben van degene die is overleden. Het verdriet van het verlies kan ik niet wegnemen. Ik kan u wel leiden naar een afscheid waarbij u mooie herinneringen aan uw dierbare overhoudt.